Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De shittinte. Pier en Marieke dwalen op een merk om. Marieke is er nog heel tijd net achter wat Pier zijn geheim is. Maar dat er wat aparts met hem is, daar is ze nog wel wist van. Bij de kop van Jut liet er 2 grutte man verschutst in. Pier sloeg volle hudros die beide grutten. En nou stin de band bij de shittinte. Als het maar de buks in de roos is, dan wist de prijs die te poppen hing het. Een liet Famke wil graag het Barbiepopke ha. Haar huid had al 8 keer sketten, maar alle keer mis. Nou, Femmis, wat sneu nou. Hoe is dat het popke graag ha? Ja, maar dus hij kan het net zo goed in hem. Nee, Wietske, huid is net zo handig als het denkt. Sjog hem daar nou eens steen. Nou, hoor nou maar op, jongen. Dan kiest het om een ston net. Nee, wacht je maar. We gaan nog een kans. Let op. Nou, alweer mis. Ik snap er niet van. Nou, ik wel. Dan liest hij gewoon bij de poort nemen, man. Die buks die doogt net en doogst ik net. Dan is dat alles kist. Ik wil hebben wat ons gewoon van die centen. Maar Mammy, ik wil die Barbie zo graag ha. Oh, Nou, dan kunnen we beter naar de winkel gaan. Het had dus nog een handvol yield kosten en dat haast nog niet. Man, zit hij verstoorn. Nee. Nog 1 keer. Ik weet nou wat ik op rug zie, maar. Nou, komst er nou pas achter. Jongen. Nou, wij wachten net langer hier. Wij gaan om een ijsko, Wietske. Kom maar, dan haast in alle gevallen wat. Aju. Ik kom dadelijk. Zal ik er eens? Jonkje, doe. Toen komt Sambo Bobbe de bar uit. Nee, dat mag maar net. Ik ga nog 1 kans. Dit moet hem worden. Oh, nee dus. Nou wil ik het echt niet meer. Ook gezellig aan merken, hè? Met Lulk, Wietske Sneu en ik. Ik ben terug mijn geld hinnen. Wat kost het 1 keer? 1 schot? Pier, toch net zijn eigen wies. Let mij nou maar. 1 schot is genoeg. Dan had Wietske haar Barbie. 1 euro? Alsjeblieft. Pier, dit is nog nooit ingenomen. Hoe is het nou? Stil nou. Let op. Daar komt er. Braak. Hé? Midden in de roos. Hoe bestaat het? Nou, brek me de klompen. Hoe was dit hoor? Gewoon. Goed mikken. Zo. De Barbie. Van Wietske. En zeg maar dat je hem zelf sketten hebt. Nee. Dit ken het. Nee, die is voor die zelfs. Of voor die vriendinnetje. Doe haast hem verzinnen. Maar ik hoeg hem net. En nou zit ik nog wel in. Makkie. Nou ja, als het zo worst, bedankt dan. Maar ik ken er nog net bij. Zo ga ik nog nooit meemaken. Ik kijk net. Nou, nog eens bedankt. Maar ik zal gauw naar Wietske. Wat zal zo blij wezen. Hoi. Pier, wat haast nou? Hoe kan het nou? En weer een tosto sa apart. Zeg maar. Ik vond het sneu voor het famke. Ja, en voor de huid. Maar Pier, nou mas me vertellen wat ding geheim is. Dat ken ik net. Dat had ik al zijn. Ik vertel die ik altijd alles. Ik wil het weten. Nou, Kom dan maar. nee, eerst vertellen. Het had mijn vrouw Hek de meidje, hè? Ik had die wel trooien, hè? Ze had wat bij die 10 en ik vind het net leuk. En als het mij net vertelst, nou dan Wat dan? ging ik naar huis. Ik vind het zo niet meer aan. Wat dan net zo flauw? Ik doe net flauw, doodloos flauw. Ik ga nog 3 euro oor. Zullen we een patatjekeepje of een ijskoop? Nee, daar heb ik geen zin aan. Ik in een huis. Of nog een keer in een autoscooter.
Ken zelfs maar. Ik ken nooit weer mij die naar die stomme merk. Of zal ik wat voor die zitten? Ik hoor die rotzooi net. En ik ben die vriendin zie ik niet meer. De ziekesman oren. Aju. Marieke zet haar. Ze draaft voort. Pier blijft verstuiveren achter. Hij is er mooi aan. Nou, De muziek op een merken klinkt in die echt net zo fleurig meer. Hij dwaalt wat om de autoscooter heen, maar hij had er geen willen meer om. Stadig rint direct de kant naar huis op. Het jaske had er nog aan. Maar het is krekt als wolle zijn voeten net meer vooruit. Het viel als rint er twak is er stadig als oors. Als er thuis komt, zolt er het jaske in de hoeken van de kamer. En Stumsk kiet er bij de tafel zitten. No, Pier. Precies, ik wil eens even goeien. Hé, Pier, wat is jouw stoer? Oh, is net lekker? nee. Of weer er wat oors? Zit hij wat dwars? We gaan ruzie. Waar? Do en Marieke? Nou, mas net malder. Je mag er nooit ruzie aan. Wat in de bed? Waar heb je ruzie aan? Marieke wie leuk op mij. Op een merken. Ik koe te goed zitten. Do? Nou, daar leuk niet van. En Marieke jaloers? Nou, ik kan me het haast net voorstellen. Ze is naar Hoestagong. Alleenig. Nou jongen, die lilke bui die zal wel weer oorwaaien. Je moet er maar een nachtje sliepen. Nou helst ze mooi maar gewoon weer op als het squallig is. Dus is Tjen, het komt alle wel goed. Hing je die jaske nou eerst maar eens even netjes op. Of zeg het even in de was kwam. Mioske? Nee! Oh, no. Je hoest net zo nu weer te doen, rare jongen. Tik in bontjas. Hij kan ook wel haast bij de vodden. Ik hing je het wel op. Nou, doe maar gauw dan. Dat jaske kan het ik net helpen dat je zo'n mens in hast. Nee. Of, krijgt wol.